We zijn 5 jaar geleden begonnen met John de Bever en Friends. En ja, het is heel leuk en we zijn er weer met 100 man. We gaan niet meer mensen mee als 100. En ja, het is elk jaar een geweldig feest met z'n allen. Echt heel leuk. En Marianne ook al 5 jaar mee? Nee, Marianne vorig jaar voor de eerste keer mee. En ja, na die ene keer. En ik heb hier mijn liedjes gezongen. Toen dacht ik, nou wat er ook gebeurt, ik ga volgend jaar absoluut mee. Ja. Want wat een sfeer, wat een gezelligheid, wat een aardige mensen. En de groep is lekker beperkt. Mensen kennen elkaar allemaal. Superleuk, echt. Ja. Zijn het nou allemaal Brabanders die met je meegaan, John? Nee, ze komen die kanten van jou vandaan. Ze komen uit Limburg, ze komen uit Brabant. Nee, ze komen overal vandaan. Dat maakt het natuurlijk wel mooi, maar ja. Ja, het is net wat Marianne zegt, beperkt. We willen er wel 500 meenemen, maar ja, we willen maar 100 mensen, omdat het dan gezellig blijft, snap je? Maar allemaal in het wit vanavond, was dat een kledingvoorschrift? Wat dacht je zelf, Henry? Als ze allemaal in het wit zijn, zou wel heel toevallig zijn. Nee, we hadden vanavond de white party. Vanavond de white party en Marianne kleedt er eigenlijk zo om, want die kwam het later, want die... Ho, mag ik even inbreken? Oh ja, sorry. Oh, je wist het niet? Nee, je wist het niet. Jawel, ik wist het Maar dan? wel. En ik had prachtige witte kleding bij me. Maar ja, er ging een glas cola over me heen en daar ga je niet in optreden straks. Dus Nee, sorry. maar doe ik daar mijn shirt uit en dan komt het wel goed. En dan die bruine body, nou, dat kleurt het toch nog bij elkaar. White and gold, goed hè? Ja, White precies. and gold, ja. En die stem maakt het wel gewoon goed.